Burgemeester Krone van Ljouwert vindt dat de beschuldigende geruchten naar aanleiding van de brand in Ljouwert ophouden moeten. Juster kwamen er verhalen dat het appartement van het dodelijk slachtoffer net brandveilig wezen zou. Ik wil er bot speculeren dat de brandwacht op het verkeerde plak zocht had naar het slachtoffer. De brandwacht is tegen te spreken hoe de bezieter van minister Ivo Opstelten. Dat zei burgemeester Krone juist een van de bezieter van de minister van Ljouwert. Opstelten bezocht eerst het rampgebied op de kelders en luisterde daarna in het zethoes naar de verhalen van de brandwachtmeesken. Bewoners van Wijns willen dat er een roemwijk komt om het dorp heen. Ze vinden de situatie te gevaarlijk, maar ik een soort vrachtverkeer dat door het dorp riet. Juster had ze een rapport aan rietsleden. Ze willen op die wijze het onderwerp op de politieke agenda krijgen. Het Keertsmuseum in Frencher sluit definitief de dwarren. Het museum kan net verder in het centrum van Frencher. Of er een oorplak komt voor het museum is nog net wis. Het museumbestuur houdt hem zelfs rond 1 januari de tijd om te zien of het een orenlocatie helder is. Het waar dan. Na je sinneskiendij wordt het een restige nacht met temperaturen om de 10 graden heen. Morgen bleef het droog en de sinneskind regelmatig. De temperatuur luidt dan om de 16 graden heen. Er stiet een zwakke en matige zuidwestenwind.